stemmen, ja. En je weet ook al of wie? Nou, ik zweef. Ja, echt, ik zweef nog steeds. En heb je je keuze al bepaald waar je op gaat stemmen 19 maart? Ja, zoals altijd, ja. Je hebt gewoon een vaste partij waar je op stemt? Ik zweef niet, nee. Dat is voor mij niet moeilijk. Ja, ik ga stemmen, ja. En je weet al op wie? Ja, ik weet op wie, ja. Nee, heb ik nog niet besloten, nee. Nou, wij zijn net verhuisd en wij wonen nu in gemeente Heumen. En wij gaan zeker stemmen. Maar ik heb van het weekend het boekje doorgebladerd en enig idee heb ik al wel, maar nog niet gekozen. Denk er niet over uit. Zeker. Wat is een belangrijk punt in de verkiezingsprogramma's wat u zwaar laat meewegen in uw keuze? Nou, over de hele linie doen we maar een beetje betere verdeling. Nee, nog niet. Ik volg het met belangstelling en ik weet het nog niet precies waar ik op ga stemmen. Nee, nog niet. Het is best slecht eigenlijk, dat weet ik, maar ik heb nog niet echt mee bezig gehouden. Ja, ik ga wel stemmen. Maar ik weet dan niet waar ik op waarop. Maar ik ga in ieder geval wel stemmen. Oh, stemmen, ja? Ja? Ja. En je hebt je keuze al bepaald ook? Dat niet. Nou, daar moet ik even over denken. Nee, daar moet ik even over denken. Absoluut. En u weet ook al op wie? Ja. Geen zwevende kiezer? Nee. Nou, ik woon in de gemeente Groesbeek. En volgens mij gaan ze dit jaar niet stemmen, omdat volgend jaar heb je dus Groesbeek, Beek, Eukenburg en Millingen wordt dan één gemeente. Ik denk dat ze dat stemmen uitstellen. Ja, ik ga zeker stemmen. Je bent al op wie? Ik denk het wel, maar ik twijfel nog een beetje. Ik heb me er nog niet echt in verdiept. Mijn vriend zelf die doet bij Beuningen Nu en Morgen. Dus daar stem ik sowieso op. Maar qua partij, ja. Nee, weet ik nog niet. Denk het niet dat ik... Nee. Nee. Denk toch. Zinloos. Zinloos, ja, dat is niet ook niet wat je zegt. Ze beloven heel veel, maar ze doen niks.